Hallo, ik ben Desiree Stokkel. Het is 19 november 2015. Er zijn me twee zaken duidelijk geworden. 1. Het internationaal strafhof is vervallen tot slagerclub. Dat is een soort vereniging waar landen nu samenkomen voor het organiseren van de totale afslachting van een volk. Dat was anders, hè? Voor Parijs zei ik altijd, het is een lobby- en liquidatiecentrum waar individuele politici de opdracht geven burgers te laten folteren en vermoorden. En dan heb je individuen die bewijzen dat hun nationale parlement crimineel is. En je hebt groepsmoorden. De moorden die georganiseerd worden in Afrika bijvoorbeeld. Maar je hebt ook de MH17, dat is ook een groepsmoord binnen dit systeem. Nou, er is dus nu een verschuiving gaande van het organiseren van moord op enkele of op een groepje door één of enkele politici naar het organiseren van de totale afslachting van een volk door een steeds groter wordende coalitie. Ik kan dat nu, van vandaag op morgen, niet stoppen. Ik ben ermee bezig, maar het lukt niet. En waarom niet? Nou, de president en de aanklager van het internationaal strafhof hebben zelf onder valse voorwaarden een diploma gekregen. Dat zijn mensen zonder enige vorm van westerse kennis over westerse manipulaties in westerse rechtssystemen. Dus het is heel moeilijk om daar enige intelligentie in aan te brengen. Dat is allemaal van die woestijn of van die junta-intelligentie. Dus moord eerst, leugens en manipulaties op de tweede plaats. En dan via via een baantje krijgen. Ik zou dat eigenlijk moeten kunnen veranderen, maar dat kan niet omdat de tegenkrachten te groot zijn. Die tegenkrachten. Je ziet nu dat politici continu in de media schreeuwen. Ja, we laten ons niet intimideren. Pardon? Als je je niet laat intimideren, dan zeg je niet, we laten ons niet intimideren. Dan heb je namelijk de intelligentie om op een andere manier te communiceren. Wat er gebeurt, is dat politici weigeren psychiatrie te combineren met oorlogsgebied. Dat weigeren ze omdat ze dan moeten erkennen dat ze mensen laten afslachten via het internationaal strafhof. Ik zal iets uitleggen over het denken van terroristen. En dat komt niet uit de lucht waaien. Ik bedoel, ik zit natuurlijk al jaren achter het internet. En ik denk zowel binnen de psychologie als binnen de oorlog. En daar is het volgende uitgekomen. Het plegen van een aanslag is hetzelfde als het hebben van een chocoladeverslaving. Dus, wat is een chocoladeverslaving? Nou, je eet chocolade per etmaal tot het niveau dat je niet misselijk wordt. Want je moet nog functioneren. En je wilt ook functioneren. En dan ook eens per etmaal denk je na over wat de wetenschap op aarde zegt. En dat is namelijk, je mag maar 300 calorieën als slecht voedsel per etmaal nuttigen. Meer is niet goed voor de mens. Dus terwijl jij 600 calorieën per etmaal vreet vlak voordat je, en stopt vlak voordat je misselijk wordt, weet je eigenlijk wel dat het niet mag. Maar het moment dat je die chocolade eet, is een lekker moment. En er is eigenlijk niet zoveel dat daar tegenop kan. Het is een chocoladeverslaving en geen heroïneverslaving. Een heroïneverslaving is gericht op totale verdwijning van jezelf. Je spuit heroïne omdat je de aarde wilt verlaten. Je wilt niet meer in controle blijven over de aarde. Je wilt juist een irreële wereld creëren. Dus die chocoladeverslaving gaat over het hebben van een verslaving die heerlijk aanvoelt, waarmee je aarde kunt beheersen en aarde ook gewoon kunt negeren. Nou, wat doen die terroristen? Die terroristen, die vinden het zalig, heerlijk, lekker om die bommen te plaatsen. Dat doet hun helemaal geen pijn. En het woord intimidatie kennen ze niet. Het is voor hun geen intimidatie, het is zelfverlekkering. Dus elke keer als politici schreeuwen, wij laten ons niet intimideren, terwijl die politici zich als massaslachters gedragen in oorlogsgebied, met goedkeuring van de internationale rechtbanken en de nationale rechtbanken, versterkt de chocoladeverslaving, dat gevoel, de bomverslaving van de terrorist.
Dus in plaats van te schreeuwen, we blijven koel. Zou de therapeuten de intelligentie moeten opbrengen, of zouden politici de intelligentie moeten opbrengen om te zeggen, wij gaan psychiaters inschakelen om de verslaving van terroristen te stoppen? Maar dat is een vorm van beschaving die ze niet kennen. Omdat ze namelijk niet op aarde zijn om beschaving aan te maken. Politici tegenwoordig zijn op aarde om van zichzelf een betere moordenaar te maken. Om van zichzelf een betere psychopaat te maken. Dus wat er moet gebeuren, is dat de beschaving wordt aangemaakt. En die moet worden opgeëist door het volk. Het volk moet eisen dat de psychiatrie en de politicologie worden gesynchroniseerd. Om de verslaving van de mensen die weigeren het VN-verdrag en de mensenrechtenverdragen toe te passen, uit te bannen. Zie ik dat op korte termijn gebeuren? Nee. Wat zie ik wel? Ik zie dat ik iets moet doen waar ik totaal geen zin in heb, omdat het voor mij al een gepasseerd station is. Ik moet nu allemaal pdf's gaan schrijven en de wereld rondsturen, waarin ik uitleg hoe je beschaafd gedrag tot stand brengt. Normaal gesproken doe je dat in therapie in een kamer bij een therapeut en dan krijg je daarvoor betaald. Nu moet ik het in de media doen via Google en zie.nl en dan moet ik dat rondsturen. Dan wordt het vertaald in oorlogsgebied en komt daar een positief resultaat uit? Ja. Maar mensen, ik ben hier wel mijn talent aan het verspillen. Ik moet nu mijn talent stoppen in onderspanning. In het opkrikken van een systeem dat niet opgekrikt kan worden. En waarom niet? Nou, de heersers willen de vrijheid hebben om volkeren te slachten. Welke vrijheid wil ik hebben? Ik wil de vrijheid hebben om in de vorm van liefde te mogen leven die ik ken. En dat is een oplossingsgerichte liefde. Die is niet pijnloos, hè? Liefde is niet pijnloos. Als je fouten moet herstellen, is dat pijnlijk. Maar als je oplossingsgericht bent, dan kom je er doorheen. En dan krijg je wijsheid. Ja, ik heb kinderen, ik moet op aarde blijven. Maar het liefst zou ik gewoon vertrekken. Zou ik gewoon ergens de galaxy ingaan, nieuwe planeet uitzoeken, ster uitzoeken en daar verder leven. Ik wil eigenlijk leven in mijn eigen intelligentie. Oké, dag.